2024 wie voor Angela Soeboer van Nijewier een bijzonder jaar. Hij begon als Tweede Kamerlid, maar eindigde daar net. Het is best een hectisch jaar. We zijn met de FNP natuurlijk richting de Tweede Kamer gegaan. De partij waar ik altijd actief van West ben, lid van West ben en nog altijd lid van ben. En hebben we een gooi die naar het Tweede Kamerlidmaatschap. Daar ging natuurlijk ook van alles om vooral. Ik zie het in de Tweede Kamer aan het begin van dit jaar. Ik ga de kar maken om net weer voor NSC zitten te gaan. Dat heb ik duidelijk naar buiten gecommuniceerd. Ja, en dan beginnen een heel soort balsjes te rollen. En ik weet toen eigenlijk al zover dat ik zei, ja, wil ik nog wel daar op dit moment zitten. Maar toen kwam de FNP uiteindelijk en ja, dan werd je die vraag gesteld en daar heb ik ja op zijn om dat toch beziek in te gaan. Dat hebben we die. Friese Nationale Partij. We komen het regiogeluid in Den Haag brengen voor alle regio's voor een sterke Nederland. De Friese Nationale Partij die dus mij om de landelijke verkiezingen, maar slagen er net in om een zit te beheljen. Nee, de uitkomst is natuurlijk Oosjon, dat is lid dat duidelijk wezen. Ik bedoel, Oosjon is er net om begonnen. Maar net zijn steende wie het gewoon een heel mooi avontuur. Alleen ja, de uitslag in wij heel graag Oosjon. Jonkende politiek kwamen er voor Soeboer ek orenavonturen op zijn paad. Ja, een van de punten natuurlijk, ik ga mij doen aan de slimste mens. Van mijzelf vond ik dat gewoon hartstikke leuk. Ik daar trouwens net won of zo, de eerste aflevering eruit. Maar ik vond het wel hartstikke leuk om te doen. Dat is altijd wel op je lijstje om nog eens een keer om mij te doen. Has dan nou ek weer, omdat ze nou even wat meer in de rust bist, ek dat stinkt van, oh lekker, nou ik wil weer, ik weet wat tijd voor oording. Het is in die zin wel noffelijk. Ik bedoel, ik heb weer eens een concertje meepakt. Ik heb voor het eerst in mijn leven een Sint Maartenrom aan mijn zwansje. Dat zijn gewoon echt hele leuke dingen om te doen. En normaal kreeg ik dan een appje van mijn vrouw, alle heiden ben er, puntje, puntje, puntje. En dan zit ik in Den Haag. Notemeer tiert had thuis, pakt hij graag het fotograferen, zijn grutte hobby weer wat meer op. Ja, dit is echt wel ontspanning voor mij. Ik mag graag muziek luisteren, maar ik bijgelijks er even uit. Lekker naar boeten, frisse noorzelje aan de camera mij. Ik kies op een oren wijzen naar de omjouwingje en ja, het skerkelt even aan, lekker. Maar wat zal Soeboer noodwaan? Ja, dat kan van alles wezen. Ik ben me aan het oriënteren op wat het daadwerkelijk worden moet. Ik ga een soort lintjes uitsmieten. En ja, dat kan weer in het onderwijs wezen. Dat kan ik wat bestuurlijks wezen, maar het kan echt best eens wezen, ook wat voor mezelf doe. Dus ik zit echt maar meerdere zaken te schiffen. Wat wil ik nou echt? En wat het wordt, dat zal de toekomst uitwijzen.